Gezien op de klop om de vuurstad een historische grond te bedrijven. En dan zei de stadschade van, nee, dat doen we niet. Ja? Want deze plek is gesticht door adellijke familie. Vermont, Jacquemont, Favre, noem ze maar op. En mensen met alleen maar leger onderwijs die hier in stad, komen dus hier niet erin. Ja? Dat kunt u vergeten. Dus niet Mondetje. Dit zijn dames en heren uit Weert. En je kent mij toch? Ik ben van de Fox TV. Ik heb het Remuns Dicté wel 2 keer gewonnen. Wat mijn terug wel niet. Met deze akte is ook de macht van een staatsschade, een prinselijke staatsschade in Remun. Hoe de werking gezet. Ik zou zeggen, gade op deze brug. En laat dit gezelschap, wie groot er ook is, feestelijk binnenkomen. En je zorgt ervoor dat toch feestelijk de tent zullen verlaten straks. Alsjeblieft. Wind van vastelavond. Loester naar de wind van vastelavond, in de kamers van die eigen hecht. De boontje storm die 3 dagen dendert door die lief, en als de boetejeugd, als de truiters en zangers. Want u wist toch, mijn schat, dat wat leef in de ziel van de mens, wat echt leef in het diepst van die eigen ziel, nooit, maar er nog nooit sterven zal. Dus loester naar die eigen hecht, naar die willing vastelavond scholven van die bloed, die zich opzwepen en nu vuur branden onder die vermeude veut. Die zich wil laten walsen en laten dansen, wil laten dansen, laten walsen, laten dansen en het stof wegblazen van die ingeslapen gemoed. Super, wat een feest. Ik wil heel graag van u weten, wat is toch dat band met Weert? Ja, de band is 2 jaar geleden ontstaan. Dat was eigenlijk al veel eerder. Maar de laatste 2 jaar is hij aangewakkerd door de vorst van Weert, Jan Stroek, en door de Nuil. Maar ook door het jongen die hier neven mij staat. En vorig jaar zijn we ontvangen door de Rogstekers 2 jaar geleden. En nu hebben we vertreksontvangst hier in Mun.